van Over de Schouder van mij. Ik speel met Hans van Leeuwen. Goeie bridger. Hij heeft alleen 2 jaar niet gekaart. En hij wilde weer een potje spelen. Dus wie vraag je daarvoor? Daar vraag je natuurlijk Tom voor. Nee hoor, maar het is een hele ervaren bridger. Maar het is gewoon leuk en gezellig om even een stukje te spelen. Ik laat jullie eventjes meegenieten. Een ruiten, een schoppen dublet, informatiedublet. Omdat ik een 4-kaart hart heb. Ja, maar nou is het wel lastig. Even denken. Ik kan nog een informatiedublet geven, want ik heb natuurlijk 10 punten. Maar ik verwacht dat Hans geen 3-kaart hart heeft, 4-kaart hart heeft. Ik denk dat hij ook met een minimum met een 4-kaart hart 3 harten zou bieden. Ik zou dat denk ik niet altijd doen, maar ik denk Hans wel. Ja, ik ga nou in ieder geval geen dublet bieden. Ik heb voorgepast, dus het is of 3 klaver of pas. Tot 10 punten, net iets te mooie hand. Ik vind hem lastig deze, zit er een beetje tussenin. Als ik gewoon een meer verdeelde hand heb, dan zeg ik altijd dubbel met 10 of meer punten de tweede keer. Maar nu wil ik echt liever niet dat partner met een 5 kaartje ruiten of zo 3 ruiten gaat bieden. Oké, nou dat is mooi. Hij heeft nu een, verwacht ik, een minimum met een 4-kaart hart ermee. Kort gedaan, ofwel hij heeft een korte klaver, en 3 kaart harten. Even kijken, we gaan nu 3 schoppen verdedigen. Even kijken, als hij nu ruiten nakomt, moet hij goed opletten welke ruiten hij nakomt. Laventaal signaal. De 5, ja. Dat is niet een hoge. Een middenkaart. Ga nou in ieder geval troeven. Eerst willen wij een hartje naspelen. Ja, dan kunnen we troeven. Ja, eens even kijken hoor. Ik ga geen risico lopen. Butler, 1 down. 1 down is in ieder geval lekker. Ja. Ja, partner had inderdaad 4 kaart harten. Natuurlijk ook mooi in deze situatie, op het moment dat het gaat, goede afspraak om te maken, dat op het moment dat je nu opent, een ruiten, een schoppen dublet, en er komt daar 2 schoppen, dus op het moment dat je hoger moet bieden, dus als het ware dat je gehinderd wordt, dat je dan ook niet alleen die 4-kaart harten belooft, maar ook iets extra's. Dan zit je echt wel hoog. Stel voor dat ik maar 6 punten heb, een partner heeft maar 13. Dan zit je echt veel te snel, veel te hoog. Dus daarom heeft Hans goed gedaan. Hij heeft natuurlijk in principe ook geen opening. 11 punten, dus maar ja, hij kiest ervoor om te openen. Hij heeft 2 azen, dus op zich is er wel iets voor te zeggen. Dus hij opent wel ruiten. En
Pas dan op 6 hoppen. Ja, ruiter 2 was klaver, ja. Durfde ik niet. Ja, hij wil nu dus nu had nu gewild dat ik een klavertje onder mijn aas kwam. Ah, dat is, vind ik wel te lastig. Je kunt het ook zo je partner wat makkelijker maken. Even kijken, wat heb ik? 15 punten, maar ik kan niks bieden, want wij spelen multi-defense. Het doublet is klaveren of ruitenharten. Nou, met 2-4 kaart ga ik er niet doen. Dit is het, dat kennen we. Nou, twee sans, inviet. En dan 5 kaart schoppen. Die schoppen is minimum. Maar wel met 6 kaart schoppen. We gaan het eerst proberen. Klaver, koning. Nou, 9 punten. Partner heeft niets, hè? We hebben al gezien. We hebben de 15. Nou, ze hebben zeggen, bijna gemiddeld zien we al 25 punten samen. Dus Parne heeft echt helemaal niks. Goed, klaver 9. Dat is een oneven aantal klavers. Spelen harde boer na. Misschien. Naar de boer. Klaver 9. Klaver. Die zakken. Ja, we weten dat partner die punten niet meer heeft, hè? Ja, we spelen wel een hartje voor de 9. Voor de 7, maar niet uit. Ja, we weten eigenlijk al dat die verloren gaat. Klaver wordt hoog. Oké. Okay. Ze maken ook 10 slagen. Ja, het is wel heel passief geboden ook. 2 sans snap ik wel. Want op het moment dat je geen schoppenfit hebt, is het wel een beetje link. Op het moment dat je partner schoppen aangeeft, is het wel toch wel een mooiere hand. Met 3 of 4 schoppen mee, 2 azen, een dubbelton. Dan kun je die dubbelton dan eens mee gaan tellen. Even kijken hoor. Dus, ik weet niet wat mijn partner een systeem heeft. 2 klaverzak voor beide majors.
dat spelen we. Dan moet ik eerst intypen. Zwak. We hebben nou een hele mooie twee klaver. Wij, ik. Ik laat twee harten. Het zegt alleen maar dat hij een voorkeur heeft voor harten. Traag. Drie klaver. Kijk, ik kan niks bieden nu, want als ik nu wat ga bieden, suggereert dat ik een sterke hand heb. Drie klaver ziet er wel vrij agressief uit, hè? Dus het gaat twee klaver, twee harten. Ik denk dat er zomaar wel eens een aardige dummy zou kunnen komen. Kijk eens aan. 11 punten. Nou, het zal wel een eenvoudig spelletje zijn dit. Harte, harte. Die heeft hij niet. Vorige spel is wat behoudend geboden, dus ze denken, dat gaan we niet meer doen. Dat gaan we niet meer doen. Even pakken. Ja, het zal waarschijnlijk maar net gehaald worden. Als je nou kijkt wat voor dummy het was. Ja, dan moest dit nog voor rond zitten. Nee, drie klaver, het hoeft natuurlijk nog. Stom, ja. Zoals dit is down. Ja, dit is een groter risico natuurlijk. Daar moet je drie klaver mee. Een paar zou je er misschien wel iets voor kunnen zeggen of zo, maar ik zou een butler had ik het zelf in ieder geval niet gedurfd. Maar ik durf ook niet zoveel. Maar... Als je het met deze dummy niet maakt, dan dat zegt wel iets natuurlijk. Op zich was het wel minder gevaarlijk omdat je voorgepast hebt, dus je maat gaat niet meer bieden. Maar... Ik vind hem heftig. Nou, hopen dat we snel tegenstanders krijgen. Ga ik nog één rondje spelen. Een koffietje erbij pakken en mijn dochter van school halen.
eerste spel was inderdaad ook naar twee chansen toe. Sterk, toen ging het pas, bood ik vijf ruiten om te spelen. Ik had al een iets te mooie hand, maar vijf ruiten daar om te spelen. En toen ging het pas, bood hij zes chansen toe. Dat was niet zo handig. Even spelen. Blindeman. Okay. Kijk als we de kaarten kijken, of mensen eigenlijk wel kennen. Even kijken hoor, we hebben een mooie kaart. Eén chance toe. Nee, voor mij is dat bij ons ook wel forcing, weet ik eigenlijk niet. Nou ja, 2 over 1 is march forcing. Ja. Dan is dit wel forcing. Twee klaver kan nog best wel een aardige hand zijn. Ik zal in ieder geval niet... Jumper is echt alleen maar een hele sterke hand of 5-5 verdeling. Twee harten, ik zie in ieder geval zwak met harten. Maar we hebben wel een hele mooie hand, dus even denken. Als hij 6 harten heeft, dan wil ik eigenlijk altijd wel in 4 harten zitten. Er zijn eigenlijk weinig verloren waarden in schoppen, er zijn weinig schoppen bij hebben. We hebben aas, aas koning, aas. Die zou ik eigenlijk moeten inviteren, denk ik vaak. Maar ik denk dat op het moment dat hij een schop met 2 hart zou march forcing zijn. Dus ik denk als het gaat een schop met chance 2 klaver, als hij dan 10 punten heeft, dat hij dan 3 harten zal bieden. En nu inderdaad met een minimale hand biedt hij inderdaad 2 harten. We gaan eens kijken hoe ver het ons brengt. Hij is echt minimaal. Minimaal met alleen maar vrouwen en boeren. Harte heer waren we al veel blijer mee geweest dan klaverboer en schoppenkoning natuurlijk. Ik sta wel achter mijn bot van 4 harten. Een beetje tennissen, denk ik. Nou, met de tennissen stopt hij snel. Ik weet niet wat voor plan die heeft. Ik hoop in ieder geval dat de harte 2-2 zit. Nou, lekker. Is dat een goed plan? Hè? Maar toen.
verkeerde type. Twee klaver. Oké, okay. Zou ik met de meekjes of iets sterks? Even kijken wat hij heeft. Of zijn kaart nog staat. 23, 24 sans. Schoppen. Okay. Oh, dit is gewoon een zwakke hand. Even kijken. Twee klaren. Ja, geen voorkeur, twee schoppen. Ik zal me even voorbereiden op een sterke hand. Hij heeft ook een sterke hand. Okay. De klaver is zwak. Zwak maar te hoge kleuren. Kan gebeuren. Hij had nou drie schoppen moeten bieden om een sterke hand aan te geven. Want twee schoppen in dit systeem is nu zwak met schoppen. De score valt er nog mee. Oké. Okay.
Twee ruiten, dat is harten of schoppen en klaver. Hij heeft waarschijnlijk schoppen en klaver. Schoppen is, we gaan snappen, schoppen en klaver.